Als minister voor Klimaat heb ik de afgelopen jaren gemerkt hoe belangrijk het is om met optimisme aan de slag te gaan. Te laten zien dat het ook heel veel moois kan brengen. Niet meer zo preken of drammen, die tijd die hebben we gehad. Het gaat nu om gewoon doen. U heeft een duidelijke uitspraak gedaan afgelopen weekend, namelijk de tijd van klimaatdrammen is voorbij. Wat heeft u eigenlijk met die trui gedaan? Nou, die zit nog steeds heel erg lekker, dus die heb ik thuis af en toe wel aan. Oké, en als het gaat over die foto die u toen heeft geplaatst, hè, waarbij u trots pronkte met het feit dat die kolencentrale ging sluiten, heeft u daar dan spijt van? Nou, we hebben toen jarenlang gestreden om meer te investeren in duurzame energie en te stoppen met kolenproductie. Dat was een moeizame strijd en daar was ik toen ook trots op dat het voor elkaar was gebokst om echt die omslag naar schone energie te gaan maken. Maar dat zou je nu niet meer zo doen? Nee, ik denk dat die tijd wel echt voorbij is. Hè. Je ziet nu dat de afgelopen paar jaar ging het eigenlijk heel weinig over klimaat en klimaatbeleid. Inmiddels hebben we het er elke dag over, dus nu moet het vooral gaan over welk handelingsperspectief bieden en welk schoon alternatief is er. Maar is jezelf vastplakken aan de snelweg? Is dat klimaatrammen? Nou, mensen mogen in dit land demonstreren. En dat mag je doen als je wil opkomen voor de boeren. Dat mag je ook doen als je wil demonstreren tegen fossiele subsidies. Dat staat iedereen vrij. Maar ik roep wel iedereen op, ga dan demonstreren op een plek waar dat ook mag. En in dit geval heeft de burgemeester in Den Haag locaties aangewezen waar dat veel beter kan dan op een snel. Ja, dus als zij de A12 op willen, dan zegt u dat daar sta ik niet achter. Ik wil niet dat dat gebeurt. Nee, ik vond dat destijds bij de boerenprotesten niet de plek om te demonstreren. En dat vind ik nu ook bij deze demonstraties. Nou, en het punt als het gaat over de fossiele subsidies, er gaan natuurlijk miljarden naartoe. Staat u achter het punt van Extinction Rebellion dat per direct moet stoppen? Kijk, fossiele subsidies staan echt de omslag naar een schone economie in de weg. Dus we moeten alle fossiele subsidies afbouwen. Zijn we ook al volop mee bezig. We hebben de afgelopen jaren bijvoorbeeld belastingvoordelen op gas en kolen afgebouwd. Daarmee bedrijven ook echt geprikkeld om voor het duurzame alternatief te gaan. Maar het kan niet altijd van de een op de andere dag. Want we moeten ook kijken wat is het effect op werkgelegenheid, op de Nederlandse welvaart. Dus afbouwen van alle fossiele subsidies, ja. Maar dat laten we dat doen in de komende paar jaar. En per subsidie kijken wanneer dat het beste kan.